De nije trekker. Cornelia en Tomke binnen in een winkel. Daar binnen de trekkers. Ze zullen een nije trekkerkeerpje, want de oude is stikken. Tomke stapt op een trekker en riet naar de kassa. Oh, Tomke, dat is ze net. Die trekker is om Sjen te litten. Net om mij te nemen. Kan ik je hem helpen? Ja. Wij willen graag zo'n trekker ha. Nou, kom maar mee. De winkelman rent door de winkel. Tomke en Cornelia rennen achter hem aan. Ze komen bij planken met krutte dozen erop. Wat voor kleur was het? Rood, blauw of groen? Tomke denkt naai. Green. De winkelman Ja. krijgt een doze van de planken. Op de dozen zit een plaatsje van een griene trekker. Hij jouwt hem aan Cornelia. Kist u die dozen wel tillen? Is dat net zwier? Oh, ik ben sterk. Tomke huppelt naar de kassa. Cornelia komt een eindje achter hem aan. Ze betelt het Ja, dank u wel. en dan zullen ze naar huis. Wat jammer dat de trekker inpakt zit. Oors ik naar huis daar rieden ken. Ja. Dus maatje ze de dozen dadelijks iepen. Tomke schrikt. Wat er shot wat erin zit. Die trekker is helemaal stikken. Cornelia lakert. Hij is net stikken. Hij moet alleen nog in een oor zetten worden. Kist u dat wel, Cornelia? Je wees. Zo, er zit een briefje bij hoe het mat. Dat zal ik eerst even lezen. Ik hel je het goed uit de dozen, goed? Cornelia zaait neert. Ze zit op het briefje te sjen. Dit binnen de chillen. En dit is het stuur. Een poetsje met schroeven. En wat is dit? Oh, dat is het zadel. Size chillen? Een trekker dat om eens maar fjouwen chillen. En wat is dat voor gek bakje? Ik denk dat ik het weet. Eerst een schroevendraaier krijgen en dan zal ik beginnen. Cornelia krijgt de chillen. Size chillen? Oh, die fjouwen dezelfde die zal wel onder de trekker matten. Nou mat ik 2 ijzeren stangen na. Tomke krijgt ze van de vlier. Ja. Oké, die matten hier toch. En nou de chillen eraan. Zo. De schroef erin, met dat rinkje erom. Zo. De trekker stiet scheef. Ja, maar zo staat het op het briefje. Dan krijgt Cornelia het zadel. Het zadelmat, even zien. Hier. Ik moet 2 grote schroeven na. Tomke ziekert ze uit het poetsje. Zo. Je moet een schroef. Hé, nou, hij past net. Waarom wil dat nou net? Tomke zit te sjen wat Cornelia doet. Hij denkt, Cornelia, die ken je niet van. Zal ik ons worm afvregen als die helpen wil? Nee. Ik moet dit toch zelfs wel kennen? Nou, het wordt wel een hele gekke trekker. Hij stiet scheef, los zadel, geen stuur. Ja, ik weet het. Maar hoe moet het oors? Tomke denkt nee. Ja, hoe shut mijn oude trekker er ek alweer uit? Cornelia zucht het. Ik weet het ook niet meer. Hoe is met we Borman dogs maar verregen? Nou, die lietse chillen, die er net achter. Daar zit altijd grutte chillen. Oh, toen hast gelikt, Tomke. Wat dom van mij. Cornelia schroeft de lietse chillen eraf en zet de 2 grutten erop. Nou,
Dit liep het beter, net Tomke. Ja. Ja, en dat zadel, dat mat oors om. Cornelia draait het zadel. Hé, nou passen de schroeven wel. Wat goed van die Tomke. Ja, maar ik de schroeven erin draaien? Ja, toch is het zo goed helpen. Als het zadel vers zit, krijgt Tomke het stuur. Het stuur, dat maakt hier, Bob op de trekker. Cornelia ziet de schroef die erbij het. Tomke mij hem vers draaien. Sa, Tja, nou hebben we nog een paar dingen oor. Wat chillen en een gek bakje. ik weet het. Ik weet het. Dat is het karken van de trekker. Hè? Maar ik de chillen erom zetten? Ik weet nou wel hoe het maat. Ja. En sa, ja, Tomke had het karken al gauw kleer. kleer. Goh, nou, ik ben blij dat je zo handig bent. Ja. Nou, de stickers er nog op en dan kist maar trekken rijden. Oh, mooie trekker, Cornelia. Ja, prachtig. Dat hebben we mooi dien. Knappe Tomke. Ja. En zoende de boorman, hè, Cornelia? Ja, applaus voor u zelfs. Ze leidt. Ja. Oh, knap, hè? Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Of hark je naar Tomke Radio. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.